horizon. En in mijn geval heeft dat opgeleverd de tekst in hoop verdronken. Een man ben ik, van het vlakke land, van het platte, het land van ver voor me, voorbij de einder van het horen, het zien, het opzuigen, het mateloos opnemen, inhaleren, om er dan zin en woord aan toe te kennen. Van waar ik dobber, zie ik Kim, of meer, haar zetel in de branding tussen hemelblauw en zilverzand, onbereikbare overkant, mijn idee fix dat onder hoge golven, mijn grond onder de voeten weggeslagen, zij de branding is. Daar wil ik aanspoelen. Ze zal me zien. Het oog zijn in mijn orkaan. De wolken verdrijven, zeegang temperen. De zachte scheiding zijn tussen watergroen en helmgras. Wachten op de lichte lijn die haak staat op de weg die ik zwemmend nog heb te gaan. Ze zal wachten. Ik kom eraan. Nou, ik ben aan de kant van het leven dat ik me meer bewust ben van de horizon dan van de bron. Een lied over liefde in een latere fase van het leven. Niet terugdeinzen. Na de wals, de dans van het gillende vlees. Het besef dat alles voorbij ging en een tijdloos moment, een zucht, een scheiding van lichaam en ziel, een rimpeling, een beving. Na de overgave, de overval van wat losgelaten wil. Na al het hijgen, het zwijgen. Na de verplichte woorden, de hitte. En het moeten plassen naar de daad. Het besef, de rust, niets moet. Het hoeft niet snel, het mag. Laat de lust duren. Samen, uren, kijken naar een hand in grijzend haar. Plooien. In getekende huid het leven lezen. Waarderen. In littekens overleven. In het even onsterfelijkheid veinzen. En dan, het kan tot slot, en dan het kan over een kind gaan. Het kan over een liefde gaan. Het kan over de dichter gaan. Ik weet het niet. Maar wanneer stop je met zwaaien? Als je lief wegfietst, bij de deur, voor de eerste verkeersdrempel of nadat ze de bocht neemt, de hoek om. En wanneer zoen je haar? Bij het aantrekken van de jas, het inpakken van haar fietstas, naast de fiets, vlak voor ze rijdt. Hoe lang duurt die strijd? Wanneer laat je los? Weersta je die druk achter je rug, achter je nog droge ogen? Ontglipt je dat kleine geluk? Wanneer ga je rennen? Verloren tijd inhalen? Wanneer wordt ze een van je verhalen? Dank jullie wel. Jan Beulzink.